heb geen fijne hoofd. Ja. Ja. Dit is ook een grote trots. Dit is niet een hoofd. Hi. Hij moet eerst de houten doen. Dat hoeft niet, Hè? hoor. Hi, Bas. Ja, ik ken hem van de televisie, hè. Oh, prachtig. De courgettes, Best courgette, slaai. sla. En dit is stijlemos, raapsteeltjes. Daar kent ze een stampotje met. Ja, lekker. Stampot van maken. Ja. En dat is Nieuw-Zeelandse spinazie. Oh, dan moet je. Ja. Opbakken of koken. En als je dit vergelijkt met gewone spinazie? Die groeit het ganse jaar door. En die pluk ze en dan groeit hij weer door. En als de gewone spinazie is, is sniezen en dan is het kloor. Hè? Dus deze... En slinkt hij ook zo in de pan? Ja. Net zoals gewone spinazie? Ja, En qua smaak? ongeveer hetzelfde. Iets lekkerder. Nieuw-Zeelandse spinazie. Nieuw-Zeelandse spinazie. En die wie komt ze eraan? Die zaait zichzelf. Als het in eenmaal is, want je begint nog wel zaadjes te maken in de puntjes. Ja. En dat zaait zich dan weg. En hoe die dan, nou ja, ik heb hem door ook uitgepot, daarachter, die kleine plantjes. Want hoe je dan uitkomt en hoe ze hem nu wilt hebben, schroefelt ze hem gewoon door. Hè? Ja, maar dit is toch wat Sander nu in het film is. Dit zijn toch kleine schilderietjes? Prachtig, hè? Ja. Denk je er echt over na? Of is het Nee. een beetje van leuk raken? Ik laat de natuur een beetje in de gang gewoon. Maar als het ergens stiert hoe ik het nu wil hebben, dan haal ik het weg. Of ik schroefel het door, of ik verpoot het. Hè? Dus het oog bepaalt uiteindelijk wel. Ja. Ja, want toen vind ik als ik door en kijk, en dit zien de uien. En de eerste stroekbunkers hangen er al aan, hele kleintjes. Strookbunkers. Stroekbunkers. En dat zijn staakbonen, hè. En door dat zijn de wullenbonen. Tuinbonen. Ja. Lekker met spek uit de pan. Ja, bijvoorbeeld. Ja. En koolrabi kunnen we eten eind van de week, zussen er veel aan. Ja, onder, Die knolkes. onder het kiepengaas. Ja, want dat moet, want anders eten de doeven het op, hè. Dus doeven zie je op koolrabi? Die eten alles. Ja, op het blaad dan, Op hè? het blad. En ook de bunkers, die eten ze ook op. Want heb ik dat een drood afgehaald. En wat is dat met dat prachtige kleine Dat- paarsroeie blumke? Dat is een prikneus. Prikneus? Prikneus, heet dat. Dat is prikneus. Ja. Kent je dat eten of is Nee, dat gewoon dat is een blumke. Oh, Dat is een blumke. prikneus. En Prikneus. verdiep je je ook wel eens in de namen van... Nee. Dus waarom het prikneus heet, dat weet je ook Ja, niet. dat weet ik niet. Maar ik vind dat gewoon een hele fijne naam voor dat blumke. Hè? Hoeveel tijd breng je hier zo gemiddeld door in de week? Ja, dat is heel verschillend. Ik ben van de morgen om 8:30 was ik hier. En ik heb geen idee hoe laat het is. Het is nu 11:15. Oh, dat valt zat mee. Oh, maar dat... Heb ik toch heel gewerkt? Je hebt Ja? ook geen horloge om, hè? Nooit. Nee. Nooit. Nee, daar heb ik me last van. Doe ik nooit. Ik heb nooit een horloge aan. Dus je hebt ook nooit heus? Dat weet ik niet. Kom je altijd op tijd? Ja. Ja? Ja, ik ben ook altijd iets eerder dan afgesproken is. Bijna nooit overtijd. Nee, dat niet. Maar het is wel mooi om hier ook het gevoel te hebben dat ze het besef van tijd gewoon kwijtraakt. Ja. En hier, dit is mijn hoofd. Hè. Ik bepaal hier alles. En dit is nog grond van ons toes vroeger. Van de boerderie? Of Ja, waar ziet je opgegroeid? als je hier de Heuvelse straat uitgiet, dan is het Richting naar links. Zerum? En dan het eerste huis. Niet dat nieuwe huis, maar dan het andere huis. Daar ben ik opgegroeid. Waar kom ik vandaan? Ja, En met hoeveel wordt je toes vroeger? 11. 11. En ik was op 1 de oudste. Ik was 16 jaar toen mijn jongste broer geboren is. Dus die kwamen vlot achterin. Ja. Jawel, in de oorlog waren er een paar jaar tussen. Denk ik weet het ook allemaal niet precies. Maar als het op 1 alste is, dan dreigt ze denk ik volop mee in het huishal, of niet? Al gauw genoeg. Ja.
dat wordt van dich verwacht en dat is ook gewoon. Hè. Ja. Heb ik ook nooit erg gevonden. Maar ga je de boerderij toe? Nou, bij je van alles met. Geen echte boer, meer een tuinderie. Meer groenten en fruit, bessen en aardbeien, Oh, dus sperrijes. dat was al heel vroeg dat je tussen de plantjes zoet? Altijd. En ik heb dat ook altijd heel graag gedaan. En ik doe dat nu nog een keer. Ja. Als andere mensen gaan fietsen of gaan wandelen, dan ga ik schoefelen. Dat doe ik veel liever. Ja. Oh, kunnen mensen ook gokken inhuren als ze een hekel aan schoefelen hebben? Nou, Dat is toch niet hetzelfde. Hè? Bij vreemden gaan Ganz schoefelen anders. in die een eigen hof. nee. Ik schoefel wel de hoofd bij ons dochter, dat doe ik wel. Maar die wonen dan in het huis waar wij eerst gewoond hebben. Dus het is nog een beetje minder een hoofd. En dat is ook in de Kronenberg? Nee, dat is een zeer. In Zeren. Tegenover het Walhalla. Weet je het Walhalla in Zeren? Ja, dat tegenover. Daar hebben we al, het huis hebben we toen gebouwd in 80. Ja, En wie is? Minneminges en ik. Dat is wie. En de mensen is er ook nog? Nee, Niet meer? nee. Is al 10 jaar dood. Ja. Is met 67 gestorven. Veel te vroeg. Ja, dat is veel te vroeg. Tuurlijk. Hè? En Die dingen gebeuren. zou het net zo geer als zo in de hof? Nee. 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 Ik kwam wel altijd kijken. En ik kreeg ook altijd pluimpjes. Hè? Daar stond ik ook een beetje op te wachten natuurlijk. Hè? nee, dat was van mij. Hij helpt me wel met dingen. Ja, sommige dingen zien te zworen, net als die boenenpeul zetten en zo. Dat kan ik niet zelf. Daar heb ik dan hulp in nodig. Maar doen de kleinkinderen doen dat nou. Oh, die komen oma helpen? Die komen oma helpen. Serieus? Ja. En dan is, Ja. is het dan nog 10 minuutjes zien ze weer gevlogen of helpen ze ook echt mee? Die helpen erg mee. Komen ook water geven. Ja. En dat zien die eerst ook uit Serum dan? Of, Die op ons huis wonen, ja. Ja. Dat zijn de kinderen van onze dochter. Want je hebt 1 dochter En een zoon. en een zoon. Ja. En de zoon, waar is die gebleven? Die is overal geweest. Die wonen ze in Wenen. En Oh! die hebben in Chicago gewoond, in Californië, in Cascais, in Londen, in Shanghai, in Beijing. Cascais is toch bij Barcelona? Bij Is Lissabon. Barcelona? Bij Lissabon. Oh, Lissabon, ja. Lissabon. Ja. Cascais is bij Lissabon, hè. Hebben ze ook gewoond. En ze hebben in Istanbul gewoond. En nu wonen ze in Wenen. En vanwege zijn werk? Vanwege zijn werk. Ja, Want ja. wat duurt hij in? Die is begonnen bij OC vroeger. En daar is ze nog altijd gebleven. En daar is hij ook altijd voor naar het buitenland gegaan. Maar toen is OC overgenomen door Canon. En toen is bij Wilbert bij Canon gekomen. Oké. Want die zit in de verkoop. En Wilbert is getrouwd Ja. met Met Carmen. Carmen. Carmen, ja. Carmen is Is een zeremsmechje. een Een zeremsmekje. zeremsmechje. Ja. Dus een ezelinneke. Een Dus zeremsmechje. maar koos je die al voordat hij echt ging reizen voor zijn werk? Die kennen zich al vanaf dat ze 16 jaar zien. Hebben die al samen gegaan. Vanaf 16 jaar. En die waren nu 26 jaar getrouwd. Met z'n tweeën of hebben ze kindjes? 3 kinderen. 3 kinderen. Maar die zullen oma wel niet zo druk helpen hier in een hof. Nee. Want die jongens die woonden in Wenen, maar de dochter is 23, Loren. En dat studeert in Rotterdam. Dus en dat komt af en toe, maar ook niet zoveel, want die hebben nog eigen dingen dan. Hè. Ja. Kinderen hebben er ook druk voor, hè? Jo, maar dat moet ook. Dat moet ook. Maak je zien een trotse oma? Ik ben een trotse oma, ja. Ja. 4. We hebben 4. En Roos heeft dan 2 kinderen. 2 jongens. En die jongens die helpen oma hier regelmatig Job en mee? Tijn. En die komen me hier helpen. Job en Tijn? Tijn. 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 En wie oud zijn die? Tijn is 22 en Job is 19. Dus die zien een kop groter als ik. Hè? Of 1,5 kop groter als ik. Ik kom bij die jongens onder de arm. Hè? Oh, wat leuk. Ja. En vrij je die al? Ja, Ja. allebei. Hele mooie mechjes. Alles, ja, alles.
alles nog in de hand. Fijn bloemkes. Zoals oma ze zelf ook in een hof heeft. Ja. En die komen ook af en toe kijken. En dan straks dan kun je kunt dan courgette halen, want je kunt courgette soep koken. En, Lekker hè, ja, courgette soep. lekker. Oh, heerlijk. Ja. Is dat dan ook oma's recept? Nee, het heeft zijn eigen recept. Het heeft het recept van zijn moeder. Hè? Nee. Patatten? Patatten, maar ja, weet je, die moeten eigenlijk ook met water hebben. Ja. Maar ik kan patatten oogsten. Ik heb gezien. Weet je, dan moet ik af en toe even kijken hoe het ze zien. Maar nu moet ik tegen Roos zeggen dat ze geen patatten meer moeten kopen, want we kunnen onze eigen patatten nou gaan oogsten. En de eerste boontjes hangen eraan. En Roos is de dochter. Roos is de dochter, ja. Dat is wel toepasselijk, hè? Mam zit het liefst de ganse dag in de hof en zit een dochter en die heet Roos. Heet Roos, ja. Ja, dat heb ik al. Dat vond ik vroeger al een hele fijne naam. Ik kende een zuster die heet Roos. En toen heb ik elke dag, als ik ooit een mechje kreeg, hè, dan werd dat Roos. Oh, dat is gelukt. En dat is Ja, dat is gelukt. En En dat is gelukt. tot slot, als ik denk aan vroeger en ik verbind het met een plant of een bloem, dan denk ik altijd aan stokroer. Oh ja. Vroeger waren ze heel Ja. populair. Ja, Toen ja. zijn ze gans verdwenen, omdat Ja. het ouderwets was. Mhm. En ze komen nu weer een beetje, ze weer Nou terugkomen. mag het hè? weer, hè? Nou Ja. mag het weer. Nou mogen we. Maar wat denkt zich dan dat een stokroos is? Oh, Toen wist ik aan goed, maar hij stond stokrozen. ja. Ja, dat zijn stokrozen. Ja, maar is dat dan iets anders dan een stokroes? Dat is papaver. Oh, dat is die lang, hè? Nee, dat is vingerhoedskruid. Of vingerhoedskreuk. Dat is vingerhoedskruid. Maar dat lijkt een beetje op stokroos, Ja, dat hè? bedoel ik. Ja, die Ja, maar herken ik. toch kan ik zien, die kan erop wijzen, dat denk ik. In tig verschillende kleuren, maar heb één kleur? Die Ja, roeien? ja, vorig jaar hadden we verschillende kleuren en nu is het maar één kleur. Dat weet ze ook nooit zeker. Maar die komen wel ieder jaar weer vanzelf terug, hè? Leuk, hè? Ja. De natuur. Ja, weet je, en als ze de ruimte is, dan kan ze het ook allemaal een beetje laten staan. Maar als ze maar zo'n klein tuintje is, dan kan dat niet. Oh ja, klein. Nee, dit. Maar net als Toes heb ik dan een klein tuintje, maar ja, dan kunnen ze niet zomaar alles laten groeien zoals het groeit, hè.